Dankjewel. Ik zie hier nu een man staan. Andy heet hij. Klopt, ja. Vertel iets over Andy. Goh, ik weet er eigenlijk ook niet zoveel van. Wow. Want hij is ook nog niet zo lang bij mij. Het is wel een pittige Andy met een eigen karakter. Waar ik toch af en toe zo eens moet zeggen van Andyke, luister nu eens even naar de mama hier, naar Carina. Hij wilt er zo graag terug geraken, want hij is een tijdje gestopt. Ik denk dat hij vroeger hier ook al op het podium gestaan heeft. Maar ik vind dat hij echt wel een goede stem heeft. Dus hij moet er zeker mee verder gaan. Oké, we gaan hem er eens bij roepen. Andy? Waar is Andy? Komt hem? Ah, hij komt vannacht uit de zaal. Ik denk, die is naar huis. Nee. Voilà. Hier is al een micro. Andy, vertel eens, je hebt hier al geweest. Denkt Carina, klopt dat? Dat klopt inderdaad. Goede 8 jaar geleden. Beetje dichterbij, want anders sorry. Een goede 8 jaar geleden heb ik hier meermaals gestaan. Aha. En via hier ook de soundmix gedaan. Waar we elkaar ook gezien hebben. Ja. Dus dat is al een tijdje geleden, hè? De soundmix is ondertussen al meer dan 10 jaar geleden. Ja, dat was met Bert Kael toen. Het was een plezante tijd. Ik heb daarna nog veel opgetreden. Maar... Toen had je het voor gezien gehouden. Heb je gezegd, ik stop ermee. Ik heb de kans gekregen om met Peter Lutz samen te werken en met Serge Rijmakers mee een nummer te nemen in Brasschaat. Ja. Dat heb ik dan ook gedaan. Ik heb hier en daar radioprogramma's gedaan, Radio 2 en zo. En dan komen de meisjes, hè. Ah. En dan laat een oogje vallen op iemand en alles verwaterde. En Andy had niet veel zin meer en Andy wou niet meer gaan en Andy wou niet meer gaan optreden. En ik ben altijd wel thuis blijven zingen, dat wel. Ja. Dus, en jouw vriendin of jouw vrouw misschien ondertussen, vindt nee, die het leuk? Nee, ben getrouwd. Ben je getrouwd, je vriendin dan, hè? Is dat nog altijd dezelfde van toen dat alles verwaterde? Nee. Dus daar hebben we al een antwoord. Deze vriendin vindt het misschien wel leuk dat je optreedt, die nieuwe vriendin. Ja, want je moet wel iemand achter je hebben staan die het eigenlijk voor gaat. Dat geloof ik. Dat is absoluut zo, want anders dan vecht je altijd maar een... Ja. Want zeg, moet jij nu weer weg? Moet ik nu weer weg en op de duur stoppen? Die eerste 5 keer gaan ze graag mee en dat verwatert dan. En zeggen ze van, ik heb al die liedjes al gehoord en dat moet niet meer. En dan thuis ook nog eens, hè, als je repeteert. Ja. Thuis ook, ja, inderdaad. Ja. Wat ga jij voor ons zingen, Andy? Een liedje van Wim Soutar, Volumia, en eentje van Sam Goris. Oké, een beetje van alles, allemaal Nederlandstalig. Ja, uit het oudere repertoire. Want we moeten eigenlijk aan nieuw werken met Carina. Oké, dat gaat dan gebeuren. Tegen de volgende keer gaan we dat dan horen, ja? Ja, dank u. Dames en heren, Andy! Niemand weet waarom de dag weer nacht wordt. En niemand weet waarom de zon nog schijnt. Niemand weet waarom de kille wind nog paaien zal. Maar ik weet dat ik van je hou. Niemand weet waarom de sterren vallen. En niemand weet waarom de dood ons volgt. En niemand weet waarom er mensen slapen in de kou. Maar ik weet dat ik aan je hou. Hou me vast, leg mijn hoofd lief op mijn schouder. Nou hou me vast, streel me zachtjes door mijn hand. Nou hou me vast, soms wordt het allemaal eventjes te veel. En bij jou zijn is dan alles wat ik wil. Niemand weet waarom geluk soms wegvalt. Niemand weet waarom een bloem verwelkt. En niemand weet waarom jij de enige bent die ik vertrouw. Maar ik weet dat ik
van je hou. Hou me vast, licht mijn hoofd niet op de schouder. Nou hou me vast, streel me zachtjes door mijn hand. Nou hou me vast, soms wordt het allemaal eventjes te veel. En bij jou zijn is dan alles wat ik wil. Streel me zachtjes door mijn haar. Nou hou me vast. Soms word ik al bang. Eventjes te veel. En bij jou zijn is dan alles wat ik wil. Ja, ik moet hier achter de lijn blijven, dus dan zullen we dat maar doen. Anders krijg ik hier achter mijn voeten nog wat straf bij. Ja, tuurlijk, begrijp dat wel. Maar jij wilt mij gewoon dichter bij u hebben, dat is alles. Dat is geen probleem. Als je wilt, kom ik er helemaal bij staan. Hou me vast, hè. Het volgende nummer dat ik ga brengen is eentje van Wim Soutar. Hoor bij jou. Deur is open.
Tweede nummer. Ik hoop dat een beetje meevalt. Ik hoor zelf aan mijn stem dat ik een beetje veel zenuwachtig ben. Nee, dank u. Maar we gaan het iets steviger maken nu. Ik wil maar zeggen, ik zie de mensen hier alleen maar zitten en af en toe is... En dat is allemaal goed en wel, maar ik zou willen... Nou ja, als je maandag eigenlijk op het werk komt of de mensen die dan niet moeten werken, je kunt zeggen van kijk, bij de Nive hebben we eigenlijk de zondag de workout gehad. Een echte goede workout. Dat wil zeggen, het volgende nummer is een ambiance nummer. En dan wel een beetje meedoen, mag hè? Een beetje klappen. Van de samba. Hij lijkt een beetje van la mama, zeven geuren van paella. Dan gaan we doen! Het is weer feest vandaag, de kroeg staat op zijn kop. Het vuur wordt aangemaakt, kom gooi de rimpen los. Ja, zelfs de ogen zijn witten, een paar lekker margaritas. De woestijn, wat doen we dan? Vergeet je zorgen. Denk niet aan morgen, laat je bedienen. Dan kun je zingen. Dans de samba, ragazzi, bolero. Dans de samba, ragazzi, bolero. Samba, ragazzi, bolero. Dans de samba, ragazzi, bolero. Dat is die handjes. En op het strafje de gitaar, een leuk melodietje voor een ziet dan. Ze ziet ze lachen van zijn dronk als een volmaakte ballerina. En ze gaat maar door, ze gaat zo wild mee in. De mannen zingen in het koor, haar rok gaat op en in. Ja, zelfs de ogen van de groep, dan stopt de mooie señorita. En wat doen we dan? Vergeet je zorgen, denk niet aan morgen. Laat je bedienen, dan kun je zingen. Dans de samba, ragazzi, bolero. Oh, oh, oh. De samba, ragazzi, bolero. Dans de samba, ragazzi, bolero. Oh, oh, oh. De samba, ragazzi, bolero. Ja, ja, die handjes in de lucht. Ja, die handjes. Een glasje, een voorbeeld. Eba! Vergeet je zorgen, denk niet aan morgen. Laat je benieuwen, dan kun je zingen. Dans de samba, ragazzi, bolero. Dans de samba, ragazzi, bolero. Dat trok wel beter op, hè? Dank je. Dankjewel, Andy, dames en heren. Dankjewel. Merci. Zo.
dames en heren, dat we nog even...